Je ziet het al vanaf hier. Ja. Twee gezichten aan de gevel die daar zien. Ja. En dit noemen ze de twee toren, of wat ik ervan weet. Ja, het is nummer 514. Ja, hè? Ja, dit huis heet het huis met de moren, of het huis met de moordjes. Je ziet twee borstbeelden met zwarte mensen die over de gracht kijken. Dat lijkt me een directe referentie naar slavernij of slavenhandel. Ja, dat is het denk ik ook in een boek van Albert Camus, een Franse filosoof. Die laat hier... Die heeft hierover geschreven en zegt, hier woonde een slavenhandelaar. Er heeft hier een Nicolaas van Waveren gewoond als eerste. En hij werd directeur van de Sociëteit van Berbice. Ja. En Berbice is een Nederlandse kolonie. Ligt naast Suriname, is wat minder bekend. En daar werd ook koffie en cacao en suiker verbouwd op de plantages. Mm-hmm. Ja, Berbice, die naam komt ook voor in de uitdrukking naar de Berbiciërs gaan. Dat is, ik weet niet of die je ken de kent. Nee. Naar de Berbiciërs gaan, naar de Sodomieter gaan eigenlijk. Okay. Want het was bekend dat het daar buiten gewoon hard leven was. Ja. Maar hij heeft... Deze koppen die zijn geplaatst, waarom denk je dat die erop zijn gezet? Omdat hij die directeur was? Ja, dat denk ik wel, dat hij bemoeienis had met de slavenhandel. Ja. Ja, dat denk ik wel. Ja. En als je hier langs loopt, het valt niet heel erg op, je moet echt naar boven kijken om dit te zien. Nee. Maar ja, wat moeten we dan daarbij denken? Hoe moet je daar naar kijken? Of... Ik zou zeggen, hier zou een bordje aan de gevel moeten staan. Waarom die koppen daar... zo prominent staan. Ja. En hoe zou je die context en dan, op zo'n bordje heb je niet zoveel ruimte, maar goed, je kan toch de essentie wel begrijpen.